En mijn familie. Amen. Oh my god! Groep 8 is mijn engel. En engel. 8 is mijn engel. Ja, u is de engel. Of Sa. En u is familie. En kennissen. Groetjes, Anouk en Emma. Hallo! Ik wil Merry Christmas! Never left the Jerry. Oh, daar zit de camera. Oh yeah. Zelda! Recht in de camera, zus. Recht in de camera. Ik wens heel groep 8 en mijn hele familie ik wens heel groep 8 en mijn hele familie een vrolijk kerstfeest toe. Ja, ik ook!